Toon Maas, Hans van Gorp en Piet Snijders staan komende zondagmiddag in de Ruchten in Zomeren met hun programma Vroeger waren alles bitter. Het Driemanschap brengt een mix van eigen werk onder de verzamelnaam Brabants Literair Entertainment. U ziet een impressie van deze voorstelling. Lijken langzaam te verdwijnen langs de lei, de lei, de leien. Gewoon benoemen, zal ik maar zeggen. Iets spannends. Op de dag die ik vrees, bij het sappigste vlees bruin te bakken op een zilveren strand en drukt ventjes of grof kulletjes met tepelhof en verlangende dijen in zand. Wat ik vrees is de spijt wanneer tegen die tijd de visioen mij mateloos zal boeien dat ik als een oud man niks opwindends meer kan. En niet eens maar iets spannends voel groeien. Jongen, jullie man, de deksel van de ene blikske herring in tomatensaus. Met die zware zwarte blikopener die jullie vader aan India overgehouden. Ja, hij had er wel meer aan overgehouden, maar ook een blik open. Ook een blik openen. En als jullie mam dan die paar herringen in 8 gelijke stukjes had gesneden en ze zette dat blikske midden op toffel, dan vlogen al die verken door de lucht. Tsk, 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 tsk. Hij was niet voor niks de kleinste verblijf. Nog jaren later, dacht hij, als hij tomatenpuree proefde, ah, lekker, herring. Ontberingen, Toon. Niet zo'n beetje. Och, de merk, dat is toch wel van niks. Het houdt hoog bij de lessen van het leven. De binnenhalen minder is dan geven. En bezig blijven meer dan in geluk. Dus ben ik blij dat hij me nog niet heeft verlaten. Dat hij ook na al die jaren nog steeds bij me is. En ik hoef er echt niet dagelijks mee te praten. Zolang als ik maar weet dat hij er is. Ja, er zit een manneke in deze grote mens. Een heel klein manneke, heel diep weggestoken. En af en toe, dan komt zijn kapje opgedoken. En zit hij... Ik heb alles nog te wens. Dat is nou sterk, Kans. Dat vind ik echt sterk. Want toevallig heb ik ook zo'n manneke. Wat? Ja, echt wel. Toevallig heb ik ook zo'n manneke. Alleen, het meen, dat is nog... Die zie ik nog niet. Die is nogal verlegen.